allemaal, welkom bij deze nieuwe video. Ik ben Stefanie en vandaag heb ik voor jullie een opgemaakt video. Oké, zoals je kon zien, het is best weer een flinke boel. Er zitten wat bekende dingen bij. We gaan er gewoon snel doorheen. Let's see. Ik ben hier zoals altijd van de top. En het eerste wat ik tegenkom is deze deo. De Anti-Stretch Protect 48 uur van Nivea. Gewoon een fijne deo, niks speciaals aan op te merken. Dan heb ik nog een deo opgemaakt, de Dove Beauty Finish. Best een goede deo, maar aan Dove heb ik al het probleem dat die echt zo'n aanwezige walm heeft, waardoor ik ga hoesten. Dus daarom drink ik deze iets minder, maar hij doet wel zijn werk. Dan deze fles van Kruidvat, crème voeding mild. Voor ieder haartype, voor elke dag. Moet je eigenlijk niet doen, maar oké. Deze heb ik door Masha ooit gekocht en ik denk dat het nu de tijd is om ermee te stoppen, want ik heb nu een heel fijn gamma van André Lon ontdekt die ik heel vaak gebruik, dus die ga je in een van de komende opgemaakt wel een keertje zien voorbij komen. En dit was een heel fijne die ik ooit ook kocht voor Only conditioner, haarwas en zo. Dan is deze echt perfect. Maar ja, misschien dat ik hem ooit nog koop, zeg nooit nooit, maar het is wel een fijne conditioner voor wat je eraan betaalt. Dat is struggle, moet het nu in een gewone vuilnisbak of in een bak. Deze douchegel, Jardin de Monde met koffiebonen. Ja, koffiebonen, hij is vaker teruggekomen ook. Veel mensen snappen niet dat ik dit gewoon lekker vind, maar ja, het is een keer wat anders en het is niet dat je uit de douche stapt en echt ruikt naar een koffieboom of zo. Echt niet. Deze, dat zat er niet goed op, maar is ook vaker teruggekomen. Hij is een beetje verkrekt. Maar de Herma Medicus kruidbad in eucalyptus. Dit is echt een heel goede eucalyptus badschuim. Meteen goede geur, dus aanrader. En die koop je bij de Action meestal of bij echt zo van die 1-in-1 shops of 1 euro shops. Daar vind je ze vaak. Volgens mij heb ik deze ook in de vorige opgemaakt gedaan, de badkristallen van Knijp voor soepele spieren met jeneverbest. Mijn lifesaver voor na het sporten, dus logisch dat ik hiervan best wel veel dingetjes ga opmaken. En laatst, mensen hebben al ontdekt, want laatst was hij helemaal leeg bij een 2-in-1 gratis actie bij Knijp. Echt, alles was weg. Dus mensen hebben al ontdekt. De Petit Marseille Verfijnen en Citroen, ook vaker gehad. Een heel fijne douche, dat die echt naar natuurlijke citroen ruikt. En verfijnen is ook een citroenachtig kruid, dus heel lekker. En deze douchegel om in de citrusgeuren te blijven, de Fa Limonel de Caribe. Limon, exotische frisheid, vitaliserend. Dat is gewoon een fijne douchegel, of badgel eigenlijk. Met lekkere citrusgeuren. Ik hou van dat soort geuren dus. Ja, frisse baby shampoo opgemaakt, die heb ik gebruikt om een kwast te wassen. Ik durf nog geen kinderen. Maar nu tegenwoordig doe ik het eigenlijk met een gewone, goede haarherstellende shampoo en dat wordt even goed. Dus we kappen met babyolie. En baby shampoo is het eigenlijk. Biodermal Sensibio H2O micellair water. Ik moet eerlijk zeggen, hier zat een andere in die ik in een van de vorige opgemaakt gedaan heb. Er zijn altijd fijne micellaire waters, maar ik ben nu overgestapt op de iets budget versies. Want ja, deze kostte toch wel snel 8 tot 10 euro per flacon. Terwijl ik ben nu eentje van, denk, die Nivea of Garnier aan het testen en ik vind die eigenlijk bijna even goed. Misschien op sommige puntjes is die iets minder zacht dan deze, maar dat hoeft ook niet. Het is Sensibio, dus het is echt extreem sensitive voor de huid. En dat heb ik eigenlijk niet nodig. Dus ik vind die eigenlijk, die kost echt 1/3 van de prijs of misschien nog minder. Dus ik denk dat het de laatste keer was dat ik deze heb gehaald. Maar ik ga het flacon wel houden, want hier zit zo'n dopper op. En dat is best wel makkelijk om andere producten in te doen soms en ja, als dopper te gebruiken. Body Scrub Spa in the Legends in Sweet Lavendel. Deze heb ik in de Action gekocht. Je vindt ze, vroeger had je ze heel vaak. Als je een van de allereerste opgemaakt kijkt, dan zie je dat ik van die matte potten had. Witte matte potten. En die kwamen allemaal uit de Action. Maar in de nieuwe Action die hier gekomen is, daar hebben ze het niet. En later ging ik ook naar het oude filiaal terug. En die hadden ze ook niet meer. Dus
die zijn gewoon gestopt. En nu maken ze af en toe van deze grote potten. Maar je vindt ze ook echt heel weinig. Ik denk dat ze, of ze hebben heel snel uitverkocht zijn. Laatst zag ik er een, heb ik er een pot mee van genomen. Met de roze versie. Maar ja, dit is gewoon een fijne zoutscrub. En ik scrub niet meer zo vaak als vroeger. Maar het zou ook vaker moeten. Maar als ik het doe, vind ik dit soort scrubs echt het fijnst. Of iets met nog een grovere korrel zelfs. Ik hou echt van dat het voelt schuur op je huid. Ook al is het bijzonder slecht. Maar ja, deze. Het leuke flesje van Kruidvat Natural. De reinigingslotion. Zuivere huid van, met de tea tree. Dit zijn gewoon fijne flesjes. En ik gebruik het niet om helemaal te reinigen. Maar als ik buisjes heb, doe ik het op de plekken waar ik buisjes heb. En het lijkt alsof het door die tea tree echt uitdroogt en veel sneller verdwijnt. Ik heb het ook hier op mijn kin. En toen ik in de zomervlogs hier dat dingetje nog had, ik het daar ook op. En ik moet echt zeggen, het heeft geholpen om het iets sneller te laten verdwijnen nog. Dus ze hebben nu een andere fles. Ik heb al een andere fles staan. Kijk, ze zijn iets groter gewonnen. Dus als je naar dit op zoek bent, dat ga je niet meer vinden. Het zijn nu deze flessen. Kruidvat Originals Reinigingslotion Tea Tree. Zo. Maar ja, dit was de oude flacon. Dan Nivea Tonic. Een heel fijne tonic die ik ook al meermaals in mijn leven gebruikt heb. Basic Tonic. Ja, niet te veel over te vertellen, het is gewoon fijn. Fijne sun lotion, after sun lotion beter. Omdat ik had mijn kastje met mijn dagcremes en nachtcremes opgeruimd en deze zat erin. En al iets te lang. Ik heb hem al 2,5 jaar of zo en hij ruikt niet meer echt. Ja, ik weet niet. Ik vind hem een raar geurtje hebben, dus ik vertrouw het niet meer. Eerst zat ik in Duty Box, was wel gewoon fijn, deze werk. Maar ja, goodbye friend. Het is eigenlijk niet het product wat ik weggooi, maar gooi het wel weg, is deze wimperkruller. Het is van de HEMA. Hij komt volgens mij zelfs uit mijn school make-up tasje. Maar kijk, hij is, ik weet niet of je het gaat zien, maar hij is helemaal vies en hij roest een beetje. En ja, ik heb er nog twee andere en die ga ik gewoon niet beginnen gebruiken. Voor zo vaak ik ook een wimperkrul dan gebruik. Ik bedoel, echt zelden dat ik dat gebruik. Maar deze vriend mag weg. Ik heb lang getwijfeld, maar kijk, hij valt nu ook uit elkaar. En je zou zeggen, gebruik de spons dan nog, maar die is ook echt helemaal vies. Maar ja, dit was een, ja, deze kwast en dan kan je heel makkelijk onder je ogen doen. Maar ik moet eerlijk zijn, ik gebruik het echt bijna nooit. En het zit maar in dat make-up bakje en ja, bom. Dan deze mini bad en douche gel, Summarizing van Noble Eisel. Ja, was gewoon een fijne. Op van die minis kan je nooit echt heel goed commentaar geven, maar dat had een fijne geur, het schuimde goed. Dan nog iets wat ik weggooi is deze mascara van Rimmel, de 1, 2, 3 Looks. Omdat ik was van mascara aan het nakijken en ik zag dit, dat die al een keertje gebruikt was. En ik kon me niet herinneren dat ik deze al gebruikt had. Ik had deze vroeger wel heel vaak, ik heb deze 5 keer gehad volgens mij. Die was toen te koop bij zo'n winkel. Oh, hoe heette dat ook alweer? Het is ook een soort van zeemanachtig winkeltje, maar dan met nog veel meer beauty dingen en het was Duits. Maar ik weet de naam niet meer, het spijt me. Ja, daar hadden ze deze dus heel goedkoop voor 2 euro. Rimmel kost normaal 8 of 10 euro, zelfs voor mascara ook. Ja, dit is een heel fijne, want dan bij 3 heb je normale mascara en als je dan naar 1 draait, dan geeft die minder mascara, of net meer, ik weet het niet. Meer of minder. I don't know. Maar dat was een fijn systeem en het werkte wel. En dat was in brown black. En niet van dat heel diepe zwart. Dus vroeger als tiener, toen ik in het, wat was het, derde, vierde, vijfde middelbaar zat, gebruikte ik deze. Derde, vierde vooral. En toen was dat wel fijn. Want toen wou je nog niet echt opvallen met je make-up. Ik weet dat ik begon met stiekem van die mousse foundation op mijn buisjes te smeren klaar. Klein laagje met 1 kleur van oogschaduw. Dit mascara erop, dit was mijn look. Meer had ik niet. Nu doe ik deze mooie full face. Nou, ik heb vandaag geen oogschaduw op, maar full face met heel veel highlighter en zo. Oh, dat had ik toen in die tijd nooit moeten denken dat ik zoveel glitter op mijn gezicht zou smeren. Dat was echt zo mat mogelijk. En dat was toen ook gewoon de trend. Iedereen was mat. Mat. Heel veel poeder, alles mat. Een heel matte blush erop. Dat was het. Nu mag het glow all the way. Be yourself. Shine like a diamond. Ja. Ja, en super zwarte mascara is nu ook gewoon super hip. Want alles wordt nog leather black, extra black. Dus ja.
Maar dit, ja, was vroeger mijn favoriet. Maar ik kan hem nu meer gebruiken, want hij is geopend. En ik zie hier meteen nog 3 mascara. Oh my god, hoeveel mascara heb ik? Oké, wacht. Om te beginnen, deze heb ik ook weggegooid. Want Max is van de Action en daar ben ik nu wel ook een beetje overheen. Dus daarom gooi ik deze weg. Deze heb ik wel heel goed opgemaakt. Het was een heel fijne, de Bella Pierre Volume Lash Waterproof Mascara. Waterproof met iets minder, want daar hebben mijn wimpers wel een beetje van geweten. Maar het was wel gewoon een fijne mascara die zijn werk deed en heel mooie curl gaf. En ja, deze was heel goed. Golden Rose Miracle Lash. Ik heb er hier wel nog zo in liggen van mijn moeder. Ik vind hem vreselijk. Het is normaal Supreme Volume Length Perfect Separation. Nou, voor mij niet. Het stinkt ook nog eens. Hij was ongeopend. Er zat zelfs een plasticje omheen. Het komt uit de box, uit de duty box. Ik weet niet wat hiermee aan de hand is, maar dit is echt een flutmascara. Ik had het gevoel dat mijn wimpers ervan uitvielen ineens. Ik ben er gewoon per direct mee gestopt. Dus ik heb er nog een liggen. Misschien dat ik hem binnenkort nog een kans geef. Maar deze, I'm so sorry. En deze had ik ook al best wel lang liggen. De Ultimate Black Lash Multimizer Volume Mascara van Catrice. Was ook gewoon fijn. Niks speciaal op aan te merken. Maar voor vakantie was ik overgeschakeld naar diegene die ik nu gebruik. Van Maybelline. Omdat hier merkte ik toch al snel dat ik heel snel panda ogen kreeg. Dat je mascara een beetje uitloopt en zo. En dat wou ik niet in mijn zomervakantie, dus daarom heb ik deze iets vroeger dan normaal weggedaan. Hier ook 3 foundations. Ja, ik ben in een periode, ik ben gestopt met foundation pot, dat ik dus verschillende foundations tegelijk gebruik, waardoor ze ook ongeveer gelijktijdig opgaan. De eerste is de Essence Camouflage 2-in-1 Makeup Concealer. Make-up en concealer beter in de nummer 20 Nude. Dat is een heel fijne concealer, heel bedekkend. Ik ga deze zeker opnieuw halen. Dus ik ga zo even het nummer opschrijven. Ja, echt een aanrader. Ik heb er een video over gemaakt, ook met de concealer erbij. Het enige is, ik moet hem misschien eventjes de nummertjes bekijken en hem in 30 nemen. Want soms wil die toch iets te flash overkomen op mijn huid. Dat die niet mooi aansluit. Wel, het is een goede kleur, maar ja, ik zie er een beetje grauw uit soms door deze. Laat ons eerlijk zijn. Dus gewoon even de nummertjes kijken, misschien 30 proberen. En oeh! Dat die een stuk beter is dan deze. Maar qua foundation en samenstelling is dit echt een hele goeie. De Soft and Natural Makeup Long Lasting in nummer 2. Het zijn beige. Die heb ik opgemaakt omdat ik hem nog had van de foundation pot mix. Niet echt speciaal. Dit is een van de van vorige seizoenen die uitgekomen is. En dit is eentje die al jaren in het assortiment zat en bestaat volgens mij niet eens meer. Dus ja, met een reden, want het is niet te veel waard. En dan deze, de Liquid Coverage Foundation in de nummer 20 Rose Beige van Catrice. Dit is echt een heel fijne foundation, alleen je moet oppassen met het maniertje van aanbrengen. Oh, er zit nog een klein beetje in. Maar goed, ik heb er nog een paar van liggen. Nu voorlopig gebruik ik dus een andere om te testen. Maar dit is een heel fijne. Ik zeg het alleen oppassen met de druppel. Ik denk dat ik het nu ook. Ik doe nu altijd foundation op een bureau. Hiermee deed ik echt zo op mijn gezicht. En toen had ik allemaal hier druppels altijd. Dat moet je niet hebben, want foundation gaat heel slecht uit je kleding. Maar ja, dit is wel fijn. Dan heb ik een blush opgemaakt, de Essence Silky Touch Blush in Teen Adorable. En die had ik zelfs mee naar school, want mijn naam staat erop. Ja, en gewoon een heel fijne, mooie, natural blush. Die ik aandeed als ik 's ochtends vroeg moest opstaan en namelijk ging sporten, dat het niet fel was. Ja, heel fijne. Hij bestaat ook niet meer, helaas. Dit is volgens mij ook een van de eerste blushes die ik opmaak, denk ik. Echt opmaak, met liefde. Ja, dan deze primer, de Get Picture Ready Pore Refining Mattifying Primer van Essence. Was ook in een soort limited edition volgens mij. Ik denk niet dat hij er nu nog is, het helaas, want hij was best wel goed inderdaad. Ik heb hier heel grove poriën, die stopte helemaal. Dan deze mini van Rituals in de Ritual of Sakura. Dat was volgens mij hun limited edition lijn voor deze zomer. Een heel fijn geurtje. Ik heb hem gratis gekregen omdat ik zelf een account of zo gemaakt had of een bepaald bedrag gekocht had. Heel fijn geurtje. Dan deze Catrice Wet Shine Lip Stain in Innocent. Ja, dit was ooit een hype.
En nu is het allemaal al veel meer geëvolueerd en veel betere samenstellingen. Dit was een heel plakkerig iets nog, dat heel de tijd heel opvallend bleef shinen, maar hij stinkt gewoon. Dus ik ga hem niet meer gebruiken. Dan heb ik een oogpotlood opgemaakt van Milene, de eyeliner in zilver. Ik doe heel vaak een zilver lijntje op mijn oog en dit was gewoon een mooie kleur. Al is die van Essence beter, want die bevat veel meer zilverpigment. Dan nog een Rituals product, Ritual of Hammam, Black Soap. Deze zat ook in een setje wat we gekregen. Dit hebben we gekregen in een setje. Alles van Hammam. Een mini scrub en dit en een handschoen erbij. Dit was ontzettend fijn. Kijk. Ook een vernieuwde versie van de Black Soap die ze al hadden. Die was heel plakkerig en smeerde moeilijk uit. Maar deze is nu echt heel erg goed. Echt. Probeer hem. En ook die Hammamgeur is goddelijk. Dus ik heb nog twee kwasten liggen die ik weggooi. Deze is eentje van Yves Rocher, de blush kwast. Maar zoals je ziet, er zitten wel wat haren los. En deze van, ik denk, Hema geweest, de Pro 2 van de vorige lijnen. En die haren zijn gewoon echt smutje. Dus ook van Lush wat ik weggooi is de Santa's Lip Scrub. Staat al veel te lang bij mijn badkamer en op de bubblegum. Ik heb ze allebei. De datum stammen uit 11, 16 en 8, 10, 15. Dus staan er eigenlijk al veel te lang. En ze werken wel nog. Want het is suiker en dat blijft op zich werken. Maar ik gebruik ze echt bijna nooit. Dus, so sorry. Nog een Lush product. De Toad Fairy. Dat is tandenpoetspoeder. En dat staat daar eigenlijk ook maar op mijn desk te staan. Ik gebruik het nooit. Het zat in zo'n box die ik toegekocht heb. Met allemaal producten in, die was aan de helft van de prijs. Ik dacht, meenemen die handel. En ja, het is tandenpoetspoeder, maar het, ik dacht, het gaat beter zijn dan die drops. Maar eerlijk gezegd, niet mijn ding. Sorry. En dan deze, de Grease Lightning. Heb ik ook al een keertje opgemaakt ooit. Het is een spot-on treatment, dus tegen puistjes. Werkt goed, maar het is altijd net iets te veel om op te maken binnen de tijd, vind ik. Dus je moet hier echt een keer van die, eigenlijk, zulke potjes, of ja, het zou perfect zijn dat ze het in zulke potjes verkopen en dat je het gewoon kan aanstippen altijd. Want ik snap, het is voor degene met zo'n pompje, maar ja, het is iets te veel. Want je smeert het niet dagelijks volledig over je huid. En als je echt dikke acne hebt, dan snap ik dat dit je redder is. Maar dat heb ik niet meer. Ik heb maar af en toe een klein puistje en ik smeer ook wel eens wat anders. Want als je altijd hetzelfde smeert, is het dan ook weer niet goed. Dus ja, daarom... Hij is heel goed, maar maak hem in kleinere porties Lush. Oh, ik heb nog zo'n blusher die ik weggooi. Ook weer om dezelfde reden als de haren. Dan heb ik de L'Occitane 3-in-1 Essential Oil Relaxing Mist. Deze heb ik gebruikt om over mijn lakens te sprayen en zo. Het heeft een heel fijne geur. Hier relax er inderdaad van, want het is lavendel en zo die erin zit. Dus wel fijn product. De NYC oogschaduwbasis, vaker gehad. Fijn. En dit parfum van Essence, de rode, moet ik even ruiken. Ja, dat was een lekker geurtje. Ik heb hem volgens mij voor het sporten vooral gebruikt. Dan heb ik deze lipstick, de nummer 220 Mr. Brightside van de Ultimate Shine van Catrice. Helemaal op. Ik heb hem wel, met het laatste stukje heb ik een beetje gespeeld, oké. Maar hij was kapot. Dus dat maakt het minder erg. Ik zei net, ik heb een blush opgemaakt, maar ik heb er nog één opgemaakt. Dat waren er twee die echt dikke pijn hadden en die ik op het laatste moment ook opgemaakt heb. De Catrice Duo Blush in 10 Raspberry Ice Cream. Ik heb helemaal op. En deze All Matte Plus van Catrice in nummer 15 Natural Beige. Ook opgemaakt en gewoon all over poeder. Dan heb ik hier ook nog dit kleine parfummetje, Carven Eau de Toilette. Meer staat er niet op. Oh, die heb ik tijdens de vakantie opgemaakt. Ik had hem mee naar zee genomen en had het erbij gesprayed. Omdat ja, een dagje zee is altijd plakkerig en zweterig. En ja, dan is het gewoon fijn. Dus daar een klein druppeltje in. Komt er niet meer uit. Helaas. En om af te sluiten heb ik nog wat nagellakjes weggegooid, maar die ga ik niet allemaal in detail laten zien. Ik doe het gewoon even zo.
Ja, omdat ze stroperig zijn. Omdat ik vind het wel eentje zonde, dat is deze. Die heb ik dit jaar nog gekocht. Van Catrice, Nailac, van die ene lijn. Voor de zomer zelfs nog. En ik krijg hem niet open. Ik krijg hem echt niet meer opengedraaid. De andere wel. Ik heb er nog eentje van en die krijg ik gewoon open, maar deze niet meer. Helaas. Dus ik moet een volle nagellak weggooien. Jammer. Maar de rest zijn allemaal omdat ze oud zijn, stroperig geworden zijn.